Ik ga eigenlijk altijd hebben we in het vrijwilligerszorg zetten wat papier op hebben nog weer. Want de band die wint alle jaar en mijn vrouw ook bij de drumband. Maar ja, als je ziet wat het al je kost, hoeveel materiaal als ze beroepen maken, dan wordt het langer hoe ingewikkelder. Nou, ik ben nog de laatste tijd die ik een hele dag, 2 dagen, een hele dag kwijt. Hele dagen, van morgens jou wachten tot de jongens om jou zijn. Nou, daar gaan we weer. Ga zo wat kleerstellen. Ik ga weer wat kleerstellen. Ik ben blij dat maar binnen, want ik ben overladen. Ja, kun je dat in je maag? En hoeveel hier ga je dit werk dienen? Nou, ik weet dus, we gaan er geen notulen bij houden, maar ik denk dat het in de 50er, in de 80er jaren, 84 zo, 86, toen ben we lidschalig begonnen. En we eerst in een luchtbaanwijn en wat Ferguson ziet ervoor, dat we alleen maar wat simpel, maar op plaats de rit een keer door bij Rotonde langs en dan kwamen we hier met zelf voorbij rijden. En dat weer van mijn eigen. Toen weer die afsknapt. Hoeveel wordt hij er hier heen en wil het ophalen? Ja, dat is ja. Net de benadering. Dat is net de benadering, hoeveel net. Kun je het werk nou ook missen? Ja, dat wel, maar ik ga wel heel veel doordenken. Ik werk imker, ik ga nog een stuk of 10, 15 bijvoeren en ik ga een skiën. En ik ga de nestkosten van de voerwacht en een 1250. Dus ik ga er nog een beetje omslag. Veel meer dat. Ik ga aardig uit de grente doen. Dus, en ik vreeg me ook hoe ik dat alle zakelijk doen kon. Want je moet wel een hele dag weer aan papier in, elke week. En dat telt aardig om. Ja, wat dat omgeeft, jou hebben altijd kleersteen van oren. Nou moet je zo in jezelf denken. Ja, dat is ja. Ja, het is verschrikkelijk belangrijk natuurlijk als je wat contact met de samenleving houdt. Ik tref een heel veel mensen en wij komen weer altijd blij mee, want ze kunnen wat leveren. Ze zijn niet overgekomen en in de tijd zijn ze, toen gaan wij bij de mensen mij alsjeblieft hier een papier op hebben. En dan zeggen ze gewoon alsjeblieft mij nemen. En zo werkt het nou ook.